Haast alle zwaarverzekerdes rekenen in 2015 een hegere premie. Bij de jouw grootste verzekerdes laat de stijging roegwaai tussen de 2 en 12 euro. De Friesland wiekt daar net een heel soort van aan. Dat komt omdat de zwaarverzekerdes meer verantwoordelijkheden krijgen, bij gelijks de langdurende zorg. Bij de Friesland gaat de basispremie dus maar 4 euro omheen naar 101,94 euro. De zwaarverzekerder is opvallend genoeg grutskoppen lichte stijging. Je kunt eigenlijk wel doorgaan zeggen dat iedereen wel omhoog is gegaan. En dat wij zeg maar beperkt omhoog zijn gegaan, dat we dat realistisch hebben gedaan. Een nette premie vind ik. Is te verdedigen. Ja, is echt te verdedigen. De stijging hier nog heger uitpakken kan. De Friesland voorkomt dat door de reserves om te spreken. Van onze reserves gebruiken we dit jaar 36 miljoen. En dat doen wij zeg maar om die premie ook stabiel te houden. En we kunnen dat doen omdat we voldoen aan de normen van de Nederlandse bank. De basispremie gaat dus behind omheen. Dat zou mogelijk extra klanten op smieten kennen, maar de Friesland verwachtte dat lik was net. Wat ik vooral heel erg belangrijk vind, want willen wij de zorg voor de toekomst in deze regio goed kunnen blijven garanderen, dan is het ook belangrijk dat je een bepaald volume aan klanten hebt. Dus ik hoop vooral dat de klanten die nu bij ons verzekerd zijn, in Friesland en daarbuiten, bij ons verzekerd blijven.